Ja, en bij u zo weten zei ik al eens Kees Wielstra van de gemeente Dantumel. Wielstra, goedemiddag, welkom. Ja, goedemiddag. Ja, als ik dit zeg hier, ja, dat is een boppenslag voor de fjouwer aan de gemeente, toch ik ook net. Ja, we zijn er ontzettend wijs mee uit te schroeven, zouden we zeggen. Maar de inhoud van de deal die is best ingewikkeld om even in een paar minuten nu te lezen. Maar wat we alle wel weten is dat de woningmarkt in Nederland, ook in onze gemeente, ook in onze regio, goed hoe stuwer is. En we hebben volle jongeren nog die te lang thuis wonen matten bij de ouders, omdat er gewoon geen betaalbare woningen binnen. Die zijn net beschikbaar. En volle wat oudere mensen die graag lietser wonen willen. En die woningen minder echt net. En de betaalbaarheid van de woning, nou, dat gaat er echt aan. Je weet dat je, als je om een woning van 2 ton ziet je, nou, maar echt wel heel goed zie je echt al in onze regio. Ja, maar even waarom naar die overeenkomst zit. Dit is het eind eigenlijk van een positieve uitkomst van een eerder experiment, wat je hem hoort. En hoe zei je dat krijgt uit en hoe lang heeft het dan worden? Wie dat echt een voorloper op dit verhaal nou? Ja, het experiment is wat hierin verwerken is als nee beleid. Dat experiment hier met de meidje. Oorspronkelijk waren de gemeente stuurd op, dat nemen ze contingenten. Dan mochten we van de provincie per jaar zoveel woningen bouwen. En dan waren het ook verdeeld over de dorpen. En dat was eigenlijk de rem op het maar bouwen, omdat ze bang waren van leegstand. Hè? Het woord krimp had ik jarenlang het juk op onze schouders werd hier. Nou, die contingenten, die rem, die hebben we kwijt. Wat de provincie wil en het Rijk is dat we zwaarvaardig met het woningenaanbod in onze regio omgaan. Want we willen echt net ongelofelijke leegstand uitzien in 15 jaar gaan natuurlijk. Dus het moet wel zwaarvaardig afwogen worden. En ik passend bij de vraag. Wat sociale huur. Ja, daar hebben we tussen wij voor. Tussen wij maar ik op bak om meer sociale huurwoningen. De middenhuur. En maar je eigenlijk in alle verschillende klassen huizen bijbouwen. Nou, en dan wat op stuurd worden. En dat doen we nou net meer terug bij de provincie hoe die contingenten te hebben. Maar we monitoren over een bepaalde periode. Maar het bureau KAW die doet dat fris. Daar hebben we afspraken mee. Die monitoren wat is op dit moment het aanbod. Wat is nou en over een langere termijn de behoefte aan woningen. In welke categorieën. Hoeveel per dorp dan. Nou, en dan kunnen we heel gericht een aanbodmeidje wat voorziet echt in de vraag die er is. Ja, maar even waarom want ik praat over vrije programmering. Ja, wat kunnen we daar dus precies bij voorstellen? Hoe vrij is dat eigenlijk? En wat valt daaronder? Hoe vrij is dat? Ja. Dat budget eigenlijk dat nou die rem van die contingent bereid is. Dat de gemeenten, onze ANO-regio, de Fjouwer Noordoost-Friese gemeenten, dat die zelf aantonen wat de vraag in de markt is. Ten opzichte van het aanbod om woningen wat we nou hebben. En dan wat er dan bij maat. En dat moeten we dan bouwen. Ja. Alleen dat is heel makkelijk zijn, dat moeten we dan bouwen, want dan moet het ook nog gebeuren. Ja. En we weten dat als we nou bedenken dat er bijvoorbeeld onder andere van de Westerijn hier een straatje erbij moet. Dan is het tussen Zaan en het Tolve hier vaak dat slaagt om de schep in de grond te krijgen. Hè? Dat is een drege processen. Maar er zijn heel volle zaken die ervan zwaar hier dat net volle sneller kan. Deels leidt dat bij het Rijk, deels leidt bij de provincie en deels leidt bij de gemeente. En deze regionale woondeal met het Rijk, provincie en gemeenten van de Noordoost-Friese regio. Die deal die had in zich dat we gezamenlijk kunnen laten stellen van die problemen. Dus dat wie niet meer als gemeente naar het Rijk wijzen, maar dat het Rijk de verantwoordelijkheid neemt om zich in te spannen om die problemen op te lossen. Ja, dat is bijvoorbeeld over de stikstof. Dat is bijvoorbeeld over de netcongestie. Dat kunnen we als gemeente net oplossen. Nee. Het stroomnet wat overbelast is, bedoel ik dan. Ja. Nog even waarom naar die overeenkomst en die vrije programmering. Want er moet volgens mij 2300 woningen gebouwd worden hier in de regio. Ja. Nou, je hier krijgt even over het proces dat heel lang wordt. Is dat proces nou echt versneld vanuit deze programmering waar je dat gewoon wat vlotter kan al hier of net? Ja, we zien natuurlijk als jouw gemeentes echt al een heel soort woningen in het programma. Daar werden we al met planontwikkeling bezig binnen. Dus je hoort al wel dat er woningen en appartementen al wel gebouwd worden. En we gaan hier een aanspraak maken voor meer. 2347 hoe de ANO-regio en meer van in onze gemeente Dantumel, dus ongeveer 200. Erbij, bovenop wat we al doen. Nou, en dat moet dus versneld uitvoerd.
wat erbij komt. Nou, daarvoor hebben we dus al die hindernissen met stikstof, bij mijn netcongestie, maar ook de bezwieren bij de Raad van State. Hè? Want in Nederland worden verschrikkelijk volle plannen ontwikkelen. Hoe meer plannen, hoe meer bezwieren, dat weten we al. Ja? Het is een goed recht van de burger dat hij bezwier met je kan. Maar dat betekent ook dat er een volle grotere belasting op de Raad van State komt. Wat leidt tot jarenlange bezwier- en beroepsprocedures. En dat moet opgelost worden. En met deze deal praten we dus ook al. Ja, wij bouwen meer woningen. En het Rijk en de provincie nemen ook hun verantwoordelijkheid om die hindernissen op te lossen. Ja, want je had het met z'n tweeën afsprutsen inderdaad. En nou hier de provincie altijd een vrij grote rol zelf in de verdeling van woningen in hoe zelf in Nederland, wat zij dat regelen. Had ze dan nog die dominante positie of zit in dit verhaal insluiten dat je hem gewoon de afspraken hebben maken en dat jou dus bepaalde vrijheid om sneller zaken te kunnen. Ja, er zit volle meer gelijkwaardigheid tussen de overheidslagen, het Rijk, de provincie en de gemeente als dat het jadder wie. Hè? Want jadder krijgt gewoon een dictaat van de provincie zou vollen. En daar is eigenlijk net hoe te praten. En nou leveren we zelf om waarom als het nodig is, een onderbouwing waarom het nodig is om toch meer te doen, of misschien wel oors te doen. En dan hebben we daar een akkoord op en dan kunnen we gewoon aan de slag. Ja, en ook is het eigenlijk ook beter inpassen. Het wordt ook naar aard en schaal neemt van de dwarpen. Nou ja, wat hebben de dwarpen nodig? Je zei een krekkel, nou soms hebben we ouderijn wat meer nodig, soms hebben we jongere mensen wat meer nodig. Dat staat nou meer op maat met je kist per gemeente? Ja, absoluut. En dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. Want wat we nou bouwen, dat zit er hopelijk over 50 of 100 jaar nog. Ja. En dat we nou bijvoorbeeld zeggen naar de warpjes zoals Waterswoord en Drieërsum, maar ook in de noordkant van deze regio bij Peers en zo. Daar heb je niks aan het ontwikkelen van een Phoenixweek van 600 woningen. Dus je maakt naar aard en schaal heel goed zien. Hoe kan het nou wel maximaal die dwarpen van woningen voorzien die bij die dwarpen passen, zonder dat het dwarp en de cultuurhistorische waarde daarvan ontzettend ontwricht. Maar dan moet het echt wel eigen van haar. Ja. Daar krijg je er echt piet van. Nou is dit eerst tot 2030, dus dat is voor de komende 5 jaar. Wordt het dan opnieuw weer pensioen van hoe het er dan heen leidt en eventueel dan weer een nice soort overeenkomst tekenen? Of ja, het is natuurlijk ontzettend lastig om zoveel hier verder in het tijd te zien, want dan zijn er al even nieuwe ontwikkelingen. Ja, maar we gaan ervan uit dat we het in die tijd wel een nieuwe deal maken. Maar ja, hoe de woningmarkt er dan uitziet, dat weten we eigenlijk al net. Alhoewel het Fries Planbureau daar wel goede prognoses op maakt. Ja, nou neem je wel even aan het begin van uw verhaal van het stikstofverhaal in hoeverre verhoudt zich tot datgene wat je hem nou willen als jouw gemeentes? Dan valt hier in onze gemeente dan op die wel wat mij, want het is eigenlijk alleen nog als toe heel dicht in de buurt van een Natura 2000 gebied bouwen was, dan speelt het stikstof echt een grote rol. Die hier in Dant, die volle meer last van haar, dat is de netcongestie. Dat bijvoorbeeld het plan de Prikkenbos in de Waard besjuggen, die leidt al jaren op stapel. En we kunnen daar bouwen, dat is geen probleem. Dus de gemeente hier had de greenjacht en alles zit erop klaar. Alleen nog de stekker kan nergens in. De stekker kan net in stopcontact, omdat ik in stopcontact heb. Juist. En dan word ik nog even voor het Safir is. Ja. Dus dat ben heel groot. En dat is niet alleen in de Waard, maar op heel veel plakken is dat een heel groot probleem. Ja. Nou ja, goed, dat zal voor dadelijk echt net opgelost worden. Dus daarmee vertraagt dan toch wel weer dat soort projecten. Nou, dat is de vertraging met de les van hen. Ja. En ik wil haastelen nog. Alleen nog in de woondeal die we nou maken gaan. Er zit wederkerig tussen het Rijk, de provincie en de gemeente in, dat we elkaar tot het uiterste inspannen om dat op te lossen. En zoals ik zei, we kennen Liander net zomaar opdracht Jan om het net te verswieren. Nee. We zijn wel heel goed mee bezig. Je weer in de straat van hoe zeg in bejaarden even op een verlengde stationstraat. Ja. Dus we zijn heel goed aan het werk. Maar er is heel veel yield, heel veel capaciteit en mankracht voor nodig. En dat moet toch echt vanuit het Rijk regelen waarom dat gewoon een landelijk probleem is. Ja. Dus die afspraken die we nou lezen, om daar volle meer op in te zetten, nou, dan kun je het Rijk dan ook onthouden. Nou, laten we hopen dat het vertutten doet. Minister, ik wil je bedanken voor jouw taaljachting en van nou eerst een goed weekend. Ja, dank u wel voor de uitnodiging en een goed weekend.